unnecessarily, laying everybody low with a love song that he made. Finds a convenient street light, he steps right out of the shade. He says something like, "You and me, babe, how about it?" Juliet to say it's Romeo nearly gave me a heart attack. He's underneath the window, she said, "Hey, la, my boyfriend's back. You shouldn't go around here singing up at people like that. But anyway, what you gonna do about it?" Well, Juliet, the dice were loaded from the start, and I bet you exploded in my heart. And I forget the movie song. When you gonna realize it was just that the time was wrong? We come upon different streets, they're both streets of shame, both dirty, both mean. I dreamed your dream for you. Now your dream is real. So how can you look at me as if I was just another one of your deals? And you can come for chains of silver, you can fall for chains of gold, you can fall for pretty strangers and the promises they hold. I promised you everything. Well, you promised me thick and thin, yeah. Now you just say Romeo, you know I used to have a scene with him. But Juliet, when we made love, you used to cry. Said I love you like the stars above. Love you, baby, till I die. And there's a place for, you know that movie song. Talking on the TV, I can't do a love song the way it's meant to be. I can't do everything, but I'll do anything for you. I can't do anything except be in love with you. And all I do is miss you the way we used to be. All I do is I keep the beat, yeah, in the rock and roll company. All I do is kiss you through the bars of a rhyme. Oh, Julia, do the stars with you anytime. But Julia, when we made love, you used to cry. Said I love you like the stars above. Love you, baby, till I die. And there's a place for us. You know that movie song. When you gonna realize it was just that the time was wrong? Juliet, Juliet now. Low with a love song that he made. He finds it
right out of the shade. He says, van de eerste repetitie waren jullie verkocht. Verkocht. We had him on hello. We had you at Merlot. De dag begon heel simpel. Dus we waren hier al en we waren al opgesteld. En de Steven, we zeggen tegen Steven, ik had zo gezegd van de intro, er is een bepaalde intro van de versie van Emmylou Harris, dat concert zeker. Die piano intro. Ja, precies. Ik had al zoiets geknipoogd naar de Steven van, bezit dat iets met een Bart, vindt dat wel graaf. Zo. Ja. Dus wij komen binnen, ik zeg, ja, Steven, ik dacht het begint wel, hè. Ja. Ja, why nee, maar ik denk niks van deze Steven, van, kijk, ja, tuurlijk. Flap, die staat op en die heeft dat gewoon uitgezocht. Weet je, pas, en die speelt er even deur. Dus dan Bart kwam binnen en dat was het eerste dat hij kreeg, dat was zo, die intro al zo. Klop in zijn gezicht. Zo, hij haalde een maand zin, zo van, werd hij zo'n dag. Dat is zo'n groepje. En dan... Dan ben je al helemaal bij, ja, voilà. En dan beginnen we dat te repeteren. En met z'n allen, en we stonden echt met twee, eigenlijk heel de tijd meer dan elkaar te zien. Echt zo van, ja, paf, hè. Wat is hier aan het gebeuren, zo? Ken je dat gevoel, zo? We zonden de indruk dat iedereen heeft heel veel thuis voor gedaan. Ja. We waren wel voorbereid, man. Ik herinner me wel, die eerste repetitie, dat vond ik hilarisch. We hebben die Romeo en Juliet doorgespeeld. Ja. En dat nummer is gedaan en te stil. En ik zie de Bart nog zo zitten. Ja. Zo is het waar. Ja, voilà. Okay. Ja. Niemand zei het. Zo kan het ook. Zo kan het ook. Dat was de beste versie dat we gespeeld hebben in de laatste 15 jaar. Dat is gewoon zo.